Tijdens de vorige persconferentie heeft het kaft haar grote zorgen uitgesproken over de schuldhoudbaarheid van de overheidsfinanciën van Aruba. De schuld zou ook volgens de laatste informatie ultimo 2022 5,9 miljard florijn zijn. 55.000 florijn per inwoner van Aruba. Wat ook belangrijk is om u in dit verband te wijzen op de economische groei. De economische groei die in 2021 17,2% is, de reële economische groei. Ook voor dit jaar wordt er een aanzienlijke economische groei verwacht. Het IMF verwacht een economische groei van bijna 5%. Daarmee zou overigens de dip van de corona zou weer volledig zijn goedgemaakt, want dat was min 22%. De CBA zit iets lager, maar geeft wel aan dat toerisme in april, gezien de toerismeontwikkeling in april en mei, er een reële kans is dat ook dit jaar weer op het optimistische scenario wordt uitgekomen. De overheid, financiën, laten daarentegen een ander beeld zien. In 2021 had Aruba een tekort van 534 miljoen florijn. Dat is 11% BBP. Ongekend hoog tekort. Voor dit jaar, in de vastgestelde begroting, wordt een tekort verwacht van 4,2% van het bruto binnenlands product. Het is onze constatering dat deze tekortcijfers toch zich niet verhouden tot de economische groeicijfers waar ik zojuist over sprak. Ik wil u in dit verband ook nog op een ander aspect wijzen. De vastgestelde begroting van Aruba heeft tot en met 2026 een tekort. De schuld waar ik het over had, de 5,9 miljard, loopt daar verder op tot een niveau ruim boven de 6 miljard florijn. Wat ook in die begroting zit, is een dalende rente. Men verwacht dit jaar 255 miljoen florijn rente uit te geven, ruim 5% van het bruto binnenlands product. En in 2027 wordt verwacht dat er 235 miljoen florijn aan rente wordt uitgegeven. Wij hebben gedurende deze reis gevraagd wat de onderliggende veronderstellingen zijn. Aruba hanteert een constante rente. Maar dan zouden toch de rentelasten niet dalen, zou u zeggen. Aruba hanteert ook als veronderstelling dat vanaf 2023 een overschot is van 1% van het bruto binnenlands product. Maar dat is in tegenspraak met de opgenomen tekortreeksen, die, zoals ik al zei, tot en met 2026 een tekort laten zien. Aruba heeft aangegeven dit te willen aanpassen. Dit betekent dat de rentelasten 25 miljoen hoger zijn in 2026. Waar hier overigens nog geen rekening mee is gehouden, is de hogere rente die we op dit moment al op de internationale kapitaalmarkt zien. Daar zien we dat de rente aan het oplopen is. Nou, in mijn lezing die ik hier op Aruba heb gegeven, op 5 april, heb ik erop gewezen dat 1% rentestijging op dit moment, niemand kan in de toekomst kijken, maar in ieder geval dat leidt tot 37 miljoen hoge rentelasten. Zoals ik al zei, Aruba heeft aangegeven dit te willen aanpassen in de volgende begrotingswijziging. Maar wat beter is het surplus van 1% vanaf 2023. En ook dit jaar al een aanzienlijk lager tekort. Want om dat surplus te bereiken zou je dit jaar een lager tekort moeten hebben dan die 4,2 waar ik eerder met u over sprak.
Dat is ook de reden waarom het kaft een artikel 11 procedure is opgestart naar aanleiding van de vastgestelde begroting. Op 10 juni heeft het kaft een brief gestuurd aan de regering van Aruba. Volgens de procedure in de LAFT is deze brief gericht aan de ministerraad van Aruba. En conform diezelfde procedure is ook een kopie gegaan naar de Staten en daarmee is de brief openbaar.